Het is vandaag bewolkt boven Nederland en boven het noorden van het land is het wolkendek wat dikker. En daar valt zo nu en dan ook wat lichte regen of motregen. In de loop van de dag wordt het wel steeds vaker droog, maar de zon krijgen we niet of nauwelijks te zien. In de ochtend dus bewolkt, temperaturen rond een graad of drie. Pal aan zee is het wat minder koud, met een graad of vijf. En vooral in het noorden en oosten van het land zo nu en dan lichte regen of motregen. Vanmiddag meestal droog, het zicht wordt op de meeste plaatsen beter, maar toch blijft het bewolkt en de maxima komen tussen 4 en 6 graden te liggen en daarbij staat er heel weinig wind. Ook vanavond nog bewolken, bewolking, daardoor niet kouder dan een graad of 3 en de wind die begint langzaam naar het zuidoosten te draaien. Morgen gaan we dan de zon in de loop van de dag af en toe zien, de dag staat wel bewolkt, het blijft overal droog en we komen uit met maxima tussen 4 en 7 graden en daarbij een meest matige oosten tot zuidoostenwind. Zondag gaan we dan de zon vaker zien. In het zuiden van het land zijn er zelfs lang zonnige perioden. En dat allemaal bij een graad of 5. En na het weekend dan neemt de wisselvalligheid flink toe en neemt ook de kans op natte sneeuw bij buien toe. De temperatuur maandag nog 6 of 7 graden, maar dinsdag mogen we het met 4 tot 6 graden doen.